En ja hoor, daar is die, de eindtrap. We hebben hier het kleine trapje wat nog ingebouwd is in de gehele transceiver. Hebben we vorige keer behandeld. En dat signaal gaat nu naar wat meer versterking toe. Meer versterking is ook een transistor die iets meer kan doen. 2 in 2218. In Nederland is in 2219 wat gebruikelijker. Maar eigenlijk gewoon weer hetzelfde trapje. Nu trouwens van links naar rechts lezend. Hetzelfde trapje als de vorige. Weer met een bifilair trafootje. En het signaal gaat hier in de gate in van een MOSFET. In dit geval een IRF15. Er zijn wel meer IRF's bruikbaar. IRF520 bijvoorbeeld. Werkt allemaal. Let even, een signaal daarvan gaat weer een bifilair trafootje in. En dan uiteindelijk naar het laagdoorlaatfilter. Nou, de gate wordt gehouden op een spanning tussen de 0 en de 5,6 volt. Zorg er even voor bij het aanzetten dat de loper wel naar massa is. En dan langzaam de loper omhoog draaien tot er gewenste stroom loopt. En daarna wat sturing geven om te kijken of het werkt. Dat is eigenlijk, dit is de hele eindtrap. En het klinkt heftig, maar op 12 volt komt er iets van een watt of 6 uit. Ga je een hogere spanning doen op de FET, kan er veel meer uitkomen, maar dan is die ook weer veel instabieler. En andere versterktrappen zijn natuurlijk ook mogelijk. Dat signaal gaat het laagdoorlaatfilter in. Dat ziet er eigenlijk gewoon zo uit. 2 spoelen, een paar C'tjes, ook niks afregelen. Het moet gewoon eigenlijk allemaal werken. Er is natuurlijk altijd nog wat aan te trekken en te duwen. Of een ander condensatortje te proberen. Om er meer uit te krijgen. Nou, zo ziet hij er bij mij uit. Nogmaals, mijn transceiver is voor 18 MHz. Dus de aantal wikkelingen dat zal wat minder zijn dan voor 14 MHz. Voor de 20 meter band. Maar hier is dan de 2219 te zien met een cool dingetje. Hier de IRF waarbij ik een extra strip eroverheen heb gezet dat die flink wordt aangeduwd voor op de koelplaat. En of dat echt nodig is vraag ik me af. Maar en hier komt het gefilterde signaal eruit. Een reletje hangt hier waarmee ik dus de hele eindtrap, dus deze plus die andere trap overbrug zodra ik op ontvangst ga. Nou, we hangen er een dummy aan in plaats van een antenne. Eventueel een zelfbouwstaande golfmeter of een fabrieksexemplaar. En dan gaan we even terug naar de eerste mengtrap die bij de local oscillator zat. Als we dus nu een flink signaaltje op de microfoon zetten. Dat kan bijvoorbeeld, ik noem wat, een toongenerator zijn. Maar het kan ook een toontje zijn van een programma uit de telefoon of uit de laptop. De toongeneratortjes, dan kan je dus afregelen op de eindtrap op maximum vermogen. Maar als je geen signaal erin doet, dan moet er dus geen vermogen uitkomen. En dan kan je dus keurig door deze potmeter nog even na te regelen en of de trimmer nog bij te regelen, kan er dus echt gewoon op bijna niks afgeregeld worden, dat er bijna niks uitkomt. Aangesloten op de antenne, die bij mij zo naar beneden hing. Dus eigenlijk is het gele de antenne. Gewoon een dipool, die wat ze noemen sloping is, dus schuin hangend. Coax gewoon zo rechtstreeks op aangesloten. Heb ik met het kale gedeelte, dus zonder de eindtrap, al verbinding gemaakt met Zweden. En met het eindtrapje zelfs met Japan. Dus het is degelijk mogelijk. Dan ligt het dus op deze manier, of lag het eigenlijk, voordat het ingebouwd werd. Dit is de eindtrap, dit is de hele transceiver, microfoon. Ik ging letterlijk roepen in de microfoon om inderdaad het signaal de lucht in te krijgen, het luidsprekertje. En hier is de VXO. Dus zo ligt dat eigenlijk allemaal bij elkaar. En zo ziet het er geheel ingebouwd uit. Zoals ik oorspronkelijk begon bij het eerste gedeelte. Dit was eigenlijk de hele BTX traject. Ik hoop dat jullie wat aan gehad hebben.
En anders hoor ik het vanzelf. Komt nog een vervolg.